Een verhuizing baat vanzelfs alle dagen wel. Dus is er aan de Sanjes in Van Waarden wat bijzonders aan de hand. Twee goede vriendinnen, Yvonne Waning en Esther Drost, die het beide gek op bisten binnen, moesten na 2 jaar een nieuw plak vinden. En dat is toch het programma Huizenfixers slagen. Nou ja, we hebben een mooi klein eilandje gevonden. Eigenlijk midden in de natuur waar we kunnen gaan wonen. Ja, en er staat eigenlijk nu helemaal nog niks op. Dus het moet helemaal van nul opgebouwd worden. En dat vinden we beide allebei heel erg leuk. Ja. De vrouw Wiene doet ze het eiland zeggen voor een dagelijks enthousiast. Wauw. Ja, echt zo van oké, hier wil ik wonen. Hier gaan we voor om dit te kunnen bemachtigen. Ja. De verhuizing houdt nog wel wat in, want er moet er een soort beesten mee. Heel veel dieren. Iets van 34, 35 dieren moeten mee verhuizen. Op het stuit staat er nog net een heel soort op het eiland. Heel veel onkruid, heel veel groen, heel veel bomen. Maar ook 2 kampeertenten, zeg maar. Waar we, als we daar eventjes verblijven, kunnen we daar even in slapen. En dan kun je gewoon wat beter klussen. Er staat een tuinhuisje nu, wat we voor de geiten... Ja, half tuinhuisje, wat we voor de geiten gaan gebruiken. En voor de rest moet alles nog gebouwd worden. Ja. We gaan eerst tijdelijk in een yurt wonen. En dat is puur omdat de tiny house moet nog helemaal gebouwd worden. En dan moet hij nog naar het eiland zien te komen. Dat wordt ook nog een hele uitdaging. En dan uiteindelijk gaan we in een tiny house gaan we wonen. Wat vinden de vrouwen eens van hun nieuwe stek? Ja, het is gewoon thuiskomen. Het is, je hoort bijna niks. Geen auto's, alleen maar dieren en de natuur en de wind en dat soort dingen. Het is gewoon heel fijn. Een feest. Ja, een feest. Thuis te komen. De komende tijd moet er nog heel wat dienen worden. Heel veel klussen, verhuizen. Want we hebben dus nu eerst 2 tenten. Eentje daar gaan we in wonen, eentje gaan we in slapen. En dan is het alles hier naartoe brengen, dierenverblijven bouwen, in elkaar zetten. En zorgen dat het voor ons ook een beetje leefbaar wordt. En uiteindelijk komt dan de tiny house, die komt precies waar we staan. Ja. Dus dan wordt het wel weer een beetje luxer leven. Maar nu in het begin wordt het wel heel primitief. Maar daar kunnen we alleen maar niet op wachten. Ik bedoel, daar hebben we heel veel zin in. Ja. Maar de tiny house komt waarschijnlijk wel dit jaar. Ja, dat komt dit jaar. Ja. We willen graag een buitenkeuken. We willen echt heel veel buiten leven. Ja, dus een hele mooie moestuin. Een moestuin, daar gaat wel even tijd in zitten. En gewoon meer leren off-grid te zijn. Ja, gewoon zelf dingen maken zodat je zelf je water kan filteren. Of inderdaad, je zelf voorzien van eten. Dat soort dingen, dat gaat wel tijd in zitten. Dat is jaren proces. Er moet dus nog wel het in en oor gebeuren, maar dat moet never Yvonne en Esther wel slagje. Ze kennen het wachtje om naar deze perel van de Waarden te verhuizen.